van dichtbij. Gasten uit de streek, bij u zo'n tafel. Waar binnen ze echt en wat droogt harm? In deze podcastserie van dichtbij gaan wij op zoek naar de persoon efter de functie. Dat kunnen mensen wezen uit de politiek, bedrijfsleven, uit een sociaal-maatschappelijke organisatie, cultuur of muziek. Wat droogt hun? Wat is hun aankomst en hoe bezig kaam werd ze nou stenen? En binnen direct nog takontsplan. Bert Koonstra is een bestuurder die het energie krijgt van beweging en verhoring. Als wethouder van Noord-East-Friesland viel er hem heel op zijn plak in zijn rol wat gendij hetzelfde is. Maar een achtergrond in de bouw, een opleiding in het jeugd en jarenlange ondervinding binnen zowel het sociaal domein als de politiek bekend. En had er een brede blik naar het bestuur. Maar efter de bestuurders koel het ek een man vormen troch zijn roots uit Zwagerbosk. Zijn ondernemerschap en zijn uitzoeking dat een mierskip pas echt sterk is als meesken haar ertussen vielen. In deze podcast gaan wij op zoek naar de meesk achter de functie. Waar is Bert Koonstra en wat had hem vormen en wat droogt hem? Nou, goeiemiddag, Ja, Bert. goeiemiddag. Wat fijn dat je bijwezen kist. Ja, nou, dank voor de uitnodiging. Ja, want Bert Koonstra, uit wat voor gezin komst u? Ja, uit wat voor gezin kom ik? Ik kom uit een gezin van 4. Mijn ouders, Jelle en Dirkje Koonstra. En ik heb een broer, Ke, en een zus, Betty en Jacob. Ja. Ja. En een druk gezin, dacht ik, of net? Ja, we zijn al een warmer gezin, een hecht gezin. En een hele mooie jeugd, ik gewoon, mijn kwaar. En ja, we konden altijd heel best mijn kan er vinden. En ik bedoel, ja, een prutte soort mijn kan er ik wel op paard, vakanties, zulke zaken. Maar ik gewoon leert van ja, hoe moet je in het leven staan. Ja. En dus het is altijd heel belangrijk van je moet hier een beetje erbij aan. En teken sport, maar ook om werk. En ja, de school moest natuurlijk ook even aanronden. Ja, zeker. En vond die ouders het ook belangrijk? Dat wie die zelf ook van die bezige bij en oorlog bijwezen? Ja, die wint wel, nou ja, net als zij van in de politiek of zulke zaken, maar wel in ieder geval als er de dingen binnen thuis of wat dan ook, of in de buurt, nou, dan mag je wel de bij aan. En dat krijg je op school. En als er wat is, dan mag je de bij aan. Ja, en binnen er ondervindingen uit het verliezen die vormen had, dat nou stiest westjest? Ja, dat denk ik mooi. Ik heb wel geleerd van, het is net het hondje ophouden of zulke zaken. Als je wat wil, dan mag je erin, nou ja, in ieder geval je best doen. Je moet er vaak in en alles komt ook net samen op je paard. Dus soms moet je er even een extra hut even voor werking in. En dat had wel, ik denk wel uit mijn eigenlijk hoe wij bij bos afvormen van, het is zo van, als je wat wil, dan moet je ervoor gaan. Ja, en in de intro vertelde ik al, dan had ik een rol in het bedrijfsleven gewoon, of in de bouw. Hoe bist daar taak aan? Ja, dat is een beetje zo wat inrol. Ik ben hier dus 18 jongetje en dan zit nog wel eens wat met squal. En dan zei ze, nou, wat maakt nou precies? En toen had ik een start van, ja, misschien als we even hier neerdoen en dus, misschien, ja, dan is het werkje. En van in het oren ben ik zo wat in de bouw rollen. En tussen de bedrijven die krijg ik nog wel de autohandel bij, dus ik heb een bedrogen daarnaast erbij. En ja, zo heb ik eigenlijk in het ondernemen van Metsel en Liem werken belonen. Ja, en haast daar ook heel veel dingen leert die nou ook wel weer meenemen kist? Ja, nou vooral metaforisch. Hè. Dan denk ik wel echt, als ik bouw en als ik wat deel zet, dan zet een verdering deel. En dat is heel wichtig, dat die verdering, en die moet alles dragen. Ja. En dat neem ik ook wel eens metaforisch weer in mijn werk mee. Van ja, waar je beginnen, we moeten eerst wel goed beginnen, onderaan alles moet goed inzetten, voordat verder alles uitbreidt je kerst. Ja, en is dat ook een waarde die het eigenlijk onleerd hast van die ouders? Hè? Dat die dat belangrijk vond van nou, de basis moet goed wezen, want dan kun je omheen bouwen. Ja, als je dat is iets van je groeit mee en nou, tot hier is jongetje 20 en toen ben ik thuis, dan krijg je gestages dingen om die heen, dus juist in die omjouwing, maar het is juist in de rin van het ticket echt van ja, als je iets wil en iets realiseren wil, dan lukt dat echt. He, dus ja, dan kun je zeggen als ja, die waarden neem je mee. Ja. En zoals broers en zussen, had die een beetje dezelfde lijn volgen of door die compleet wat anders? Nou, mijn broer is meer een veeman, dus ik ga wat, en die had schip en die had trouwens koken en zulke dingen. En die had meer voor die agrarische kant. Ik heb zelf natuurlijk 2 pakers van die beide boeren in, dus ik snap altijd wel hoe dat er al in speelt, maar dat had ik zelf net. En mijn zus die zit in het sociaal domein, nou ja, daar ga ik zelf ook in werken, dus ik denk wel dat we daar wat meer die link in hebben om mensen te helpen met de bewegen om in ieder geval een betere toekomst te gaan. Ja. En
kies u die jeugd ook nog een beetje meer omschreeuwen? Want je ben je nou in Zwergenbosch. Bist u daar hikken en tuin? Nee, ik ben bijna in het Godle Stalhuis. Dat is nu de vlammen weer toen verhinnen in Broekstraat. Ja. Nou ja, als er naar ski vroeger, daar kwam mijn paken, Albert Koonstra, zijn ouders en mijn paken zijn bijna op de plek. Ja. Dus dat is het begin van de roots. En toen ben ik grootgebracht in Broekstraat. En daar hebben we eerst het zien alweer wennen. En daarna ben we naar Dan Boord gegaan, tussen Dan Boord en Broekstraat op Litslonen. En daar ga ik nog een 18 jaar neer wennen. Ja. Nou ja, dat weer een hele mooie jeugd. Ik weer prutte ik met mijn neven en in ieder geval prutte boeten. Ja. En aan de andere kant, van ik mocht graag lezen. Dus ik moest naar boeten slepen. Ja. En dan naar boeten daar. Ja. Maar dat weer op zich een mooie jeugd gewoon. En ik bedoel, het wie net achter de computer, zo denk dat is net. Nee. Dus het wie naar boeten daar. Ja. Ja, voetballen mocht ik ook graag. Dus dan best in de leeftijd van 14, 15, 16. Dus dan winnen we gast simmers alleen nog maar aan het voetballen. Ja. En je bent nog steeds actief, want ik lees dus ik wil van die trial runs of trailruns. En dat is iets van, ik verhinder die ik dan het rennen wel op een bij, maar ik kreeg wat last van een knibbel, oftewel een knibbelblessure. Ja. En toen weer zingen die tip van, zodat ik wat wijzen kennen voor die trailrun, want dat is, wel het oneffen, maar het is nooit in ieder geval dezelfde stap. Ja. En daar ben ik mee begaan en dat is in 2016, dus dat ik zie niet waarom. Ja. En de eerste weer de Gaasteraan trail. Ja, en daarna dat virus onslaan en ja, dat is hartstikke mooi werk. Best frank en vrij, best mooi in de natuur. Dan hoor ik van als je niet kon rennen best, dan best ik alles mooi en kwijt en dan kun je lekker en relaxen. Van dichtbij. Geef je nou naar het heden ta, want du zei je hoort van variatie en dynamiek. Wat zei dat oer waar je best als persoon? Haast dat ook in je persoonlijke leven heel wat nodig? Of haast je iets van, nou dat vind ik in mijn werk heel fijn, maar thuis, lekker thuis? Nee, ik ben een soort paard, dus dan is het wel lekker als thuis best. En ik ben niet gezind, want het feit is gewoon, je bent tot tussen de 50 en 60 uur in de week ben je met je werk doen. En als je dan even weer een keer even wat rustig bent, dan is het nog net voor dat dan weekends voor in de meeste maand. En dan is het mooi om een beetje zin of een trailrun waar we krachtig zijn. Maar een beetje goed. Door die dynamiek in die werk, dat thuis best gewoon lekker wat rustiger. Want vies je dat lastig om, als het een hele drukke dag gewoon haast en van alles bij de kop, kist je dat makkelijk loslaten als het thuis best? Ja, dat kan ik makkelijk loslaten. Het is een dynamische baan, maar tussen de bedrijf trom, maar wel die rust pakken kennen. Ja. Dus dat vind ik in ieder geval noffelijk. Aan de andere kant is het wel zo van, die dynamiek, waarom haast ervan? Ja, ik ben net een man die 3 keer hetzelfde werk doet zelf. Nee. En ik vind het mooi om zaken in beweging te krijgen. Nou ja, ik ga ondernemer geweest, dan kost het echt mijn eigen bedrijf, een beetje wat meer handen en voeten aan. En eigenlijk ben ik nu een maatschappelijk ondernemer, om te zien van, hoe kunnen we nu het eerst beter op elkaar zetten? Hoe kunnen we het beter, meestal in ieder geval, van mijn part, in mijn portefeuille huisvesten? Nou, en als je iets in beweging brengen, dat is altijd het mooiste, vind ik in ieder geval uit mijn eigen persoonlijke motivatie bij. Jou zei dat heel veel voldoening, dat je dingen in beweging zetten kist. Is dat een van de dingen waar je nog protten mee bezig bent? Ja, ik ben net een persoon die steeds maar echt op de toko op de winkel passen maakt. Nee. En dan mag wel wat dynamiek wijzen en ik bedoel... ik denk dat het heel belangrijk is en dat juist ik nog het eerst waarom en daarom ben ik eigenlijk de politiek heen. Verliezen, 2012, 13, 14, we zitten in zware crisis, recessies, zulke zaken. En dat is juist toch wel van dat er de meesten, we zitten in een krimpgebied en zulke zaken. Ik denk van daar kun je praten, daar kun je naar wijzen, maar ik heb toen gedacht van misschien mag ik direct wat mee doen. En zo ben ik gestaag de politiek inrollen. Ja, want is dat iets wat hij kenmerkt? Dat je zegt, ik zie dingen gebeuren, daar zet ik de schouders onder. En daar wil ik wat mee. Is dat iets wat hij kenmerkt? Ja, ik ben wel een persoon van een trogzetter. Oftewel van als ik iets in de holle ga, dan ga ik hem net in de kont, oftewel van dan gaan we wel ergens voor. Ja. En dat zie ik wel waarom in het tiert. Ik had natuurlijk intussen tiert HBO rug nog een NHL studeren. Dan wil je niet onttieren. Nou, daar moest wel even goed een trogzettingsvermogen hebben. Ja. Soms is het ook wel dat je denkt, en dan maak wij.
Maar nou ja, heel belangrijk, mijn vrouw staat direct 300% achter, Ja. dus die zwaar ik voor. Ik wil eens even in het gezin, dat het ding weer, als ze meteen ontzwargen. Maar ja, dan moet je direct voorgingen. Maar nou je dat in één keer willen, dan moet je resultaten in behelling kennen. Ja, want ze zeggen vaak, het spreekwoord is natuurlijk niet voor niks. Achter elke sterke man staat een sterke vrouw. Maar dat kist toe beamen? Ja, absoluut. Ik bedoel, het is heel simpel. Ik zit nog 14 jaar in de politiek. En als 14 jaar kijk ik mijn gang in. Ja. En zij zwaart er gewoon van ja, dat jongens of wat dan ook. Ja, dat ze er is of ze de oppas zwaart. En wie dat wil je wel te geren. Maar die rond te krijgen worden. Ja. En daar ben ik wel natuurlijk wel heel dankbaar voor. Ja, en had zij ook wel eens, als je thuis komt en dan zei ze, nou wat wie joh nou weer hier. En dat zij dan bijvoorbeeld, als ze iets zei, dat ze toen denkt van, oh ja, zo kan ik het ook bezien. Of haast het echt... Zij heet trouwens Seitke, dat kan je wel ja, nemen. ja. Maar nee, absoluut. Ik bedoel, we hebben beide dus werken. En ik bedoel, linksom en rechtsom, van haast het er altijd wel even over. Van wat bleefst of andersom. Maar ja, ben ik zaken bij natuurlijk. Ik ben local burgemeester, ben ik wel dingen bij, ja, die ben gewoon geheim. Ja. Dus dan neem ik je naam en toenaam. Of Nee. soms dan mag ik het ook van me horen. Want dat is echt soms de situatie. Ja. Maar wat we delen kennen, dat kist altijd mijn kwam er ook aan. Ja, want ben er ook wel dingen west thuis, als thuis des mij zus, des mij wraksels, zo van of neemt in die zin het heel veel werk mijn huis. Nee, net zozeer. Als je probeert altijd nog wel eens een oplossing of het denkt van nou, best even een trailrun of zo. Dan denkt van nou, dan gaat ik als een momentje denkt van ja, wie komt er krijgt natuurlijk of bijvoorbeeld wat wij in het eerste boord probeer je natuurlijk van nou ja, hoe kunnen we natuurlijk bijvoorbeeld de Wenterbouw en de Lietse kern oppakken, hoe kunnen we die goed op kaart zetten en landelijk. Nou, daar hebben we natuurlijk wel eens even links of rechts hoe nadenken, maar hoe zetten we dat in? Nou ja, dan zulke zaken neemt wel eens thuis mij natuurlijk van ja, hoe kan ik daar een goede opening vinden. Ja. En dat is net meer dan beeldelijk en dat is ook het mooie van het werk. Want eigenlijk, ik doe een heel soort en uren besteed ik aan dit werk, maar ik vind het wel heel mooi werk. Dus eigenlijk zie ik het net altijd als werk. Nee. En dan is dus de rust en dek is die rust pakken. En vind je dat ook belangrijk, dat gewoon kind, dus rust pakken? En... Ja, dan vind ik het wel heel belangrijk. En dat zie ik erbij komen weekends. Ik bedoel, de 2 oudsten ben natuurlijk, die ben al uitvlijn. Ja. De jongste is thuis, maar het is dan ook wel mooi dat iedereen weer thuis is. En dat is net alle weekend. We zijn natuurlijk hun eigen leven ook. Ja. Maar dan, dat is wel heel belangrijk. Ik zei altijd, familie en zoons, dat is toch wel een van de belangrijke factoren. Dat in ieder geval goed wijzen maakt. Ja, best een echte gezinsman. Nou ja, wat is echt een gezinsman, die altijd nog paard is. Ja. Dus ik ben meer wat verontschuldigen, dat is gewoon heel vaak zo. Ik lees dit dan echt wel uit, maar ik vind het wel heel belangrijk. Ja. In december hebben we, toen ik wat beleefd, dus zo'n had weer ongeluk gewoon. Nou ja, dan just ik, hoe belangrijk het dan weer is, dat het, wel ter binnenkwam blijven maast. En dat had dus ook alleen maar sterkt. Ja. En dat mag ik zeggen. En dat zal je nog goed bedaren, maar dat hier natuurlijk ook wel oorskennen. Ja, en dan merk je wel dat die kern is goed. Dus vanuit daar, kist inderdaad, het fundament is goed. Ja, dus, juist. Ja, hartstikke bij. Ja. Dus dan en alles is ook net regisseerbaar, maar we zijn gewoon bewust van werden. Ja, je bent wel in je gezin als het boeten. En iedereen die doet daar een stukje en die draagt daarom bij. Ja, mooi. Van dichtbij. Nog even naar een stukje toekomst. Want de toekomst is mooi natuurlijk al. Maar ben er echt nog dromen of dingen waarvan er zijst van, nou die hak misschien nog nooit goed op uitsprutsen, maar die hak wel. Ja, dromen. Het is natuurlijk zo, wij op mijn bedrijven binnen, daar wil ik graag verder mee aan de gang. Dus ik kan beheer nog een periode als wethouder, om wat we in werking zetten, dat zoek ik graag rond de wollen. Maar ik had er ook wel zo'n uitdacht om te denken van, misschien moet ik nog wel eens een studie ernaast doen. Oftewel van, ooit weer wat rustiger ben. Ja. En ik bedoel, ik denk net dat het taal best om te leren. Maar ik heb wel gedacht van iets met geschiedenis of zo, lijkt me mooi om dat nog een keer erbij te doen en te studeren. En wat is dat dan? Dat doe dat graag worst. Dat is dan ook weer het stukje nieuwsgierigheid. En dat is ook weer iets van, heel soort mensen zeggen ja, geschiedenis is west. Maar ik zie al in de oorsom van wat er in geschiedenis west is, kunnen we juist heel goed verleren wat naar de toekomst brengt. En dat is juist nou als wat er nog in de wereld gebeurt, dik 100 jaar lang weer dat we echt precies
precies hetzelfde als in zulke zaken. En dat is iets van, ja, ik denk, daar ben ik nieuwsgierig naar. En naar die verbindingen en ik zie van, ja, wat ze met dat brengen kunnen. En alleen nogal om dat gewoon in zijn boek te doen en dat eruit te halen en uit te pluizen, ja, dat lijkt me gewoon heel interessant aan. Ja, dus ja, ik denk, en dat kiest ik doen als de ouder bent. Dat hoeft ik net per se Nee. En wanneer zei ze nou klopt het, wat ik op in mijn persoonlijke leven doe, wat ik op mijn werk doe, als al die dingen samenkomen. Wanneer is het dat toen zei dan, nou klopt het. Dit zag ik het bedacht. Ik denk dat het dan misschien van mijn laatste dagen was. Want ik denk net dat ik uitgeleerd ben en ik net dat ik uit reis ben. Want ik zit altijd van, ja, het is een wijwest naar Tarrest. En ik heb nooit gedacht dat ik ooit begon mijn jongetje 20 jaar als metselaar, zeg maar, als ik nou hier op deze manier, zeg maar, als wethouder de functie pakken zou, dat er zoveel raakvlakken binnen, was dan ik weer maatschappelijk meeneemst. En best maar nog omkeert. Dus ik denk van, ja, je blowen in die beweging en dat past ook bij mij. Ja. En ik denk van, ja, wat die reis ik dan brengt, dat zoek ik echt niet weten. Ik bedoel, wat ik nog krijg, zei ik aan beheer nog iets, maar ik bedoel, ja, dat is ik altijd weer afhankelijk van de politieke samenstelling. Mensen met die wat gun, et cetera. Maar aan de andere kant, ik ben er altijd heilig van het daar gaat een door dicht en daar gaat ik weer in hier. En ja, dat is iets van, dat breng je mij. En ik denk toch wel iets met meesken. Maar dat is eigenlijk wel een redeling in mijn leven. Van ja, altijd wel met meesken ontwerp geweest en gingen. En ja, dat is iets van, ja, daar haak ik oors nog net. Als ik zei van, nou, dan is het al. Nee. En just dat ik weer waarom in die ben, dat is just van, zij had datzelfde. Er gaat ergens een door dicht, maar er gaat ook een oren door iepen, of er gaat een ruut iepen. Zij die, dat ik ha. Ik heb drie benen met drie verschillende karakters. En toch just ik wel een bepaalde linie in van, mijn zoon is echt een ondernemer, die ondernemers zijn. Ja. Nou, mijn middelste dochter die zit echt in die zwart, die helpt me eens, maar toch zit daar ook weer een tikkeltje dat ondernemerschap in. Ja. En dan had ik mijn jongste, ja, die is nu al 12, of die wordt haast 12, een paar weekjes. En ja, die wordt haast net voorgezet onderwijs. En die is just nog helemaal ontwikkeling. En eigenlijk is just altijd wel weer, en ja, en natuurlijk de mem's erin weer om. Ja. Maar dus just die zelf, just er weer om. En het juiste stukje mij, en de hoofdstuk van dat stukje wat ze mij kregen, dat ze zich daar verder in ontwikkelen. En ik ben de laatste die zei hem dat het al precies hoe wij dingen gaan, dat ze daar precies hetzelfde er al in maar. Nee. Ik ben natuurlijk oren tien, inderdaad. Dus elke tijd had zijn tijd vanzelf. Maar ik werd daarin, die fundering die had op proberen. En samen met die Seitske, die vrouw, hij die fundering Jan won. En dat is juist dat ze hun eigen paard gaan, maar wel mij sommige stukjes die ze van je mij pakken. Ja. Hey, als je een boodschap maakt onder de mensen die het zeggen, die het luisteren, wat zou dat wezen? Ja, wat zou dat wezen? Ik denk vooral blauw bij jezelf. Wit waar wij komt, maar dat vind ik altijd heel belangrijk. Van linksom, rechtsom, je kan van alles bedenken, maar weet waar je wichtje staat. Oftewel van, en go daar altijd vanuit dat vertrouwen en wat daarmee in mij krijgen had, bouw daarom verder. En ik denk dat ze echt mogelijk bij die zelf blijven maakt. Maar dat is juist heel vaak. En dat mensen linksom rechtsom of heel succesvol worden. Of juist aan de andere kant misschien wat in de lietse loer gekomen. Maar aan het einde van de rit, doe best als best. En ik denk dat dat heel belangrijk is als hij heel dichtbij blijft. Dus vooral blijf bij jezelf. Ja, en dat is echt wat je probeert te doen. Ik blijf bij mezelf, want zo ken ik de meesten het beste. Betjen rijtje. Ja, nou ja, we hebben natuurlijk ook wel eens, we hebben wel eens met trainingen en zulke zaken. En ik was van het werk geweest en ik ging verleden met horenwerk. En dat is juist vaak, als iemand begint te acteren en die zet een acteersteek op, aan het einde van de rit stijgt samen terug. Maar bloos bij jezelf, heeft hij een eigen verhaal, komt ik altijd uitzoeken, maar ik gewoon dicht bij jezelf weer waarom. Ja. En dus daar krijg ik de oproep van, wat er gebeurt in het leven, bloot dicht bij jezelf. Want vanuit daar waar ik weer heel sterk, van mijn pad weer waarom komen. Of terugzetten, of hoe dan ook. Ja, nou, ik vind het mooie laatste woorden. Bedankt dat we die beter kennenleren mochten in dit gesprek. Ja, nou graag. Ik had als heel mooi ervaren en ik wens je die alles goed, alle goed sta. Nou, dank u wel. Wil je hem nou nog meer persoonlijke verhalen jaren van mensen die het is Friesland kleur jouwen? Blijf ons volgen via RTV NOF en harkje naar de volgende aflevering van Dichtbij. Van Dichtbij. Gasten uit de streek
bij U zo'n tafel.